geweldig. Wij vinden het helemaal geweldig. Maar wij wonen er ook middenin. Dus nou, wat wil je nog meer? Mooie muziek gehoord al. Ja, prachtig. Vrijdagavond zijn we er zelf bij geweest. Gisteravond via de televisie. Dus het was echt super. Het hoogtepunt, ja, dat vind ik toch wel de vrijdagavond. Danny de Munk, de regionale zeg maar, artiesten die erbij waren. Dat was wel eigenlijk het mooie koor. De muziek erom, de saxonist en de gitaristen. Dat was vond ik eigenlijk wel persoonlijk het toppunt van dit weekend, ja. Nou, ik zelf zou zeggen van als je nog een keer gezelligheid wil, Gerard Joling of zo. Dat zijn artiesten die ik zeg, die horen hier eigenlijk wel bij thuis. Die kunnen de boel goed opzwepen. Hebben een goede stem, leuke muziek. Ja. Dat past eigenlijk wel in deze admiraliteitsdagen. Staan genoteerd. Ja, nou, ik hoop het dat ze het doen. Hè. Ik vind de Marco Borsato en dat allemaal. Gezellige Hollandse muziek is ook heel erg leuk. Heel toepasselijk voor dit festival, denk ik. We komen hier aan in de Terpstra en maar op, gelijk kom aan boord. Gastvrijheidsgebied en Bob on dus. Ja, dat vinden we altijd, maar dat hier wat voor de bezoekers en zo, maar wij het ook van haar. En wat is er net mooier als even dat die mensen hier van de wal even aan boord komen kennen. Want het is een prachtig mooi schipje, hij weet van u allen hier. Ja. Ik heb juist genoten. Ja. Echt weer, het weer hartstikke gezellig, net een wanklank, een heel soort mensen, super. Ik ben wel 3 jaar al bij het Klomsielen, maar dit is de mooiste dag juist geweest. Een prachtige locatie, mooie wien. Het weer juist schitterend. Je bent nu snel maanden betierd, ben de boel wel helemaal ontklaar met je. Je verwacht je een prutte gasten? Nou, ik denk dat het net zo druk wordt als juster. Want dat is gewoon net even naar. En hoeveel ging je hem juster dan? Nou, dat ken ik zo net zeggen, maar... Net op 2 handen tellen? Nee, dat is een heel dag rond dat je trots. Admiraliteitsdagen zonder Cool Kids Party. Ja, dat ken het. Dus daarom ben we er. Ja, feestje. Ik had er zin in. Ja, zeker. Je begint even met jou om 1 uur. Wat komt dan? Vooral feestvieren met een hele prutte band. Dat is het belangrijkste, toch? Toch? Ik hoop dat de band komt. We hebben mooi waar besteld, het Jumbo. Ja. Komt er hoor. Dus jij stelt net al eens. Ja, nee, dat komt helemaal goed. Ja. Hey, wat voor nummers gaan we dan? Want ik had daar wel Sean Pieter, iets met rocken en dat soort dingen. Of dat ik zie van weet je? Nee, doe maar mee. Cool Kids Party. Wij zijn de Cool Kids. De warming up. Welke hebben we nog meer? Rockster. Ja. Maar die gitaar, hè? Maar die gitaar. De race? De race? Komt ie? De race. Ja. En hoe snij je veske? Oh, vertel. Ja, want we hadden een hele mooie. Pak elkaar bij de hand en doe ze nu maar omhoog. Ja, een heel mooi veske. Maar dat is een verrassing nog een beetje. Absoluut. Ja, de warming up. Ja, dat is een beetje verrassing. Dus dat is wel heel leuk. Heel veel plezier. Dankjewel.